only freedom that is of enduring importance is the freedom of intelligence, the freedom of observation, and of judgment. In education, knowledge cannot mean a store of information, aloof from doing. Het wordt leuk, dat zien we keer op keer, wanneer leerlingen ervaren dat ze als onderzoekers serieus genomen worden. Dat ze een rol spelen van betekenis. Leg het me uit. En ik vergeet het. Door studenten vanaf het begin bloot te stellen aan nieuwe experimenten en ook nieuwe vragen van de samenleving, daardoor treedt er een stuk fascinatie op voor de wetenschap. Laat het me zien en ik herinner het me. Het Ignatius Gymnasium zoekt zinvol en betekenisvol onderwijs. Op de VU willen we graag dat middelbare scholieren belangstelling krijgen voor de wetenschap. Door leerlingen te betrekken bij wetenschappelijk onderzoek. Door ze daar een rol in te laten spelen. Nou, dat idee plus het idee van de school, dat leidde tot de Vrolijke School. Waarin leerlingen als partners in een community of learners meewerken aan de ontwikkeling van kennis. Laat het me doen en ik begrijp het. Dat geheel van dus onderzoekers van de VU, vakdidactici van het onderwijscentrum en docenten en leerlingen van het Ignatius Gymnasium in Amsterdam, die proberen die community of learners te vormen waarin ze samen onderzoek doen. In het kader van de Vrolijke School zijn in verschillende schoolvakken onderzoeksprojecten gestart waar leerlingen, docenten en studenten samen gaan werken. Dat zijn onze toekomstige studenten. Dus wij willen graag dat zij geïnteresseerd raken in wetenschappelijk onderzoek. Dat ze gaan ontdekken dat het een vrolijke bezigheid is. Dat je daar gepassioneerd mee bezig kunt zijn. We willen dat ze samenwerken met onderzoekers. We willen dat ze reflecteren op onderzoek. We willen dat ze enthousiast worden van onderzoek. Dat ze betrokken raken bij onderzoek. Dat ze ook een bepaalde attitudeverandering ondergaan doordat ze met wetenschappelijk onderzoek in aanraking komen. Een van de projecten van de Vrolijke School is het project Stater. En dat gaat over de beeldvorming van ons Koningshuis vanaf 1945. En jullie zijn door James Kennedy uitgekozen om daarin deel te nemen. Nou, dat gaat... Op een gegeven moment kwam Jos Bijshuizen met de vraag of er voor geschiedenis ook een project binnen het kader van de Vrolijke School ontwikkeld kon worden. Waarvan ik dacht, daarvoor moet ik naar de hoogleraar nieuwste geschiedenis binnen de VU, James Kennedy. Ik was echt geïnteresseerd in dit project, omdat soms heb je het idee, je zit gewoon echt gesloten. En het onderwijs is gesloten in één lokaal met één groep. En ik vond het ook interessant om te kijken wat de mogelijkheden zouden zijn om ook wel wat je in de collegezaal doet te verbreiden naar andere groepen. En dat is natuurlijk het hele concept van de community of learners. En dat heb ik dan echt geprobeerd door dit voorstel te ontwikkelen. Het voorstel is zodanig ontwikkeld dat iedereen vanuit zijn eigen positie een bijdrage kan leveren, want er zijn valkuilen. Universiteitsstudenten en VWO-leerlingen bij elkaar brengen. Kan dat eigenlijk wel? Dat was voor mij eigenlijk de grote uitdaging. En dus daar heb ik ook het meest naar gewerkt om ervoor te zorgen dat er wel geen gemeenschappelijk niveau is, maar dat eigenlijk door twee verschillende groepen studenten anders ingevuld kan worden, opdat het niet zou leiden tot een verlagen van een hoger niveau. Voorafgaand aan het eigenlijke werk hebben leerlingen en studenten uitgebreide instructies gekregen. Wat mij opviel tijdens die instructie is dat ze het spannend vinden. Van kunnen we dit wel en hoe gaan we dat doen? Allerlei vragen. Het was heel belangrijk dat de studenten van de VU zelf een belangrijke bijdrage leverden aan het hele proces. In het project Stater doen leerlingen onderzoek naar hoe het beeld van ons Koningshuis in de afgelopen decennia door diverse gebeurtenissen veranderd is. Dit onderzoek gebeurt aan de hand van krantenartikelen. Deze worden in het archief van de Vrije Universiteit via microfilm gelezen en bestudeerd. De kranten schrijven er verschillende stukken over, heb ik het gehoord. Dus dat gaan we even grondig onderzoeken. Gedurende een periode van 2 weken werken de leerlingen samen met de begeleidende studenten van de VU.
Ik moet zeggen dat ik het al heel leuk vond om een keertje mee te maken en te doen ook. Ik vond ze in ieder geval, mijn 4 leerlingen vond ik in ieder geval wel enthousiast. En ze hadden ook wel hun best gedaan om zich er in ieder geval in te verdiepen en mee bezig te houden. En wat wel leuk is om te zien is dat ze dan toch ook iets meekrijgen van de sfeer op een universiteit. Het zijn tweedejaars studenten, dus enerzijds is er een zekere afstand. Maar anderzijds staat het ook nog wel redelijk dichtbij. Het is toch een andere relatie dan dat ze hebben op het moment dat ik hun begeleid bijvoorbeeld. Een van de dingen natuurlijk het meest interessante is te kijken naar hoe verandert dit de dynamiek van leren. Het is dus niet zo dat iedereen zomaar ergens mee bezig is, maar dat we leerlingen inwijden in een cultuur van onderzoek doen en van communiceren over onderzoeksresultaten en van samenwerken. Over het studieleven aan de VU hebben ze zich geïnteresseerd in getoond. En daar heb ik ook een hoop over kunnen vertellen, denk ik. En ook uit hun vragen die ze stelden en het product dat het uiteindelijk heeft opgeleverd. Ja, ben ik er wel van overtuigd dat ze heel erg gemotiveerd waren om hier aan deel te nemen. Een belangrijk moment is de presentatie van de onderzoeksresultaten. Niet alleen voor de leerlingen van het Ignatius Gymnasium, maar voor alle betrokkenen. De andere kant, namelijk het NRC, minder positief dan je zou verwachten. Het gaf de gebeurtenissen heel feitelijk, maar daarna... Koningshuis en wat er dan geschreven werd was eigenlijk best wel positief. Dus dat vonden we een onverwachte uitkomst. Maar wij denken tevens dat de kranten zich ook min of meer bij het volk aansloten. Hoezo? Ik bedoel, je kan toch zelf wel een standpunt innemen, dacht ik. Maar bij elk artikel dat ik las, of het nou voor of tegen was eigenlijk, dat ik toch wel een beetje elke keer weer heen en weer slingerde. Door het volk, zeg maar. Wat het volk vindt, heel erg van, nou het volk in Amsterdam deden ze er weinig aan, in Utrecht meer. Het viel mij heel erg tegen dat bijvoorbeeld de Trouw zo koningsgezind was, want dat lezen mijn ouders. En ik ben absoluut niet koningsgezind. En dat dus de lezer ook zoiets van, nou, dan ga je dus onderzoek doen en dan merk je dat dat zo is. En in die zin heb ik er wel van geleerd. Het ziet er naar uit dat het project aan 2 kernvoorwaarden voldoet. De kwaliteit van het onderwijs en de wervingskracht. Kwaliteit is heel duidelijk gegarandeerd, omdat de inhoud van het onderwijs interactief tot stand komt op basis van nieuwe inzichten die ook docenten in samenspel met studenten moeten aandragen. En de wervingskracht naar studenten is tegelijkertijd gegarandeerd omdat de inhoud van het onderwijs mede bepaald is door datgene wat in het onderzoek binnen faculteiten en instituten naar voren wordt gebracht. Alle teamleden van het Vrolijke Schoolproject hebben zo hun eigen bevindingen en ervaringen. Op het eerste moment dat zij moeten gaan samenwerken, die leerlingen en de studenten, dat die studenten meteen die begeleidingsschool op zich namen. Ja, dat is enorm stimulerend om dat te zien. En het boek en de wetenschap en het onderzoek en het contact met historici. Dus dat vind ik heel aantrekkelijk. Ja, je werd in ieder geval wel serieus genomen door die leerlingen, had ik het gevoel. Toch zijn het niet alleen de persoonlijke ervaringen die van belang zijn voor het project. Die onderwijsontwerpen, wij onderzoeken in ons onderzoek, werken die in de praktijk? Hoe werken die? Wat gebeurt er met de leerlingen? Wat is de rol van de docenten? De meetgegevens die gebruiken we om het onderwijsontwerp weer aan te passen. Om te kijken, zijn de aspecten die wij in het onderwijsontwerp gestopt hebben, gebaseerd op onderzoek, kloppen die? Moeten we daar misschien iets aan veranderen? Het is duidelijk dat het concept van de Vrolijke School voor alle betrokkenen kansen biedt. Dat het zeker zo door moet gaan. Ik heb het als heel erg leuk ervaren. Heel iets anders dan een andere PO. Veel minder saai. Dat overbrengen van die vaardigheden vereist voor mij ook wel enig inpassingsvermogen. Als vakdidacticus van het onderwijscentrum hoop dat zij misschien ook wel denken van, goh, begeleiden van een 5 VWO-leerling, dat kan ik eigenlijk wel of dat vind ik wel heel erg aardig. Dus misschien ga ik wel de universitaire leraaropleiding volgen. In onze onderwijsvisie hebben we ook centraal gesteld dat we die cultuur op de VU ook sterker naar voren willen laten komen. Dat moet een kenmerk zijn van het studeren aan de VU. Het is een heel belangrijk initiatief en dat betekent dus tegelijkertijd dat door die combinatie van kwaliteit en wervingskracht een heel aantrekkelijk pakket op dit moment is neergelegd, wat zeker ook zijn positieve invloed zal hebben op de komende generaties studenten. Das Leben, ein Mittel der Erkenntnis. Mit diesem Grundsatze im Herzen kann man nicht nur tapfer, sondern sogar fröhlich leben und fröhlich lachen. Ik zie hier zeker wel een toekomst in eigenlijk.